Even waarom in de tiert. In Ballum liep het krekt als had de tiert even stilstien. Bij de ambachtsdij rennen de Ballumers in traditionele klederdracht en laten ze zien hoe het jettiets werken en leven waard. Efter de kreemkes worden traditionele spullen verkocht en wordt er ook nog op ambachtelijke wijze met de handen werken. In het verleden hebben mensen bedacht dat we wat meer voor de toeristen moesten doen. En een oom van mij, een tante van mij en nog wat mensen hier uit het dorp wilden dit graag doen. Dus die hebben met elkaar toen nog heel kleinschalig dit opgezet. En inmiddels zijn we een groot evenement geworden met een 90 kramen en 5000 bezoekers op jaarbasis. Heel veel Ballemers vinden het heel belangrijk dat het doorgaat. Het is voor hun ook een feestdag. Voor ons is het een hele leuke dag, gezelligheid. En heel veel Ballemers doen ook mee. Ik vind het erg leuk om te doen. Om alles in goede lijn verinnen te litten, is er ook een traditionele veldwachter aanwezig die het alles goed in de gaten houdt. Ja, als er hier zonder vergunning vist of zoals hier met de palingrokerij even naar een rookvergunning vragen, nou, dan krijg je natuurlijk de meest leuke antwoorden. Vroeger hadden ze dus zo'n veldwachter, een dorpsveldwachter in het dorp. En die hield de boel een beetje in de gaten. En hier en daar een opmerking. En niet zoals tegenwoordig met de politie. Een zwaailicht heb ik ook niet op een fiets. Ja, een bel heb ik er ook niet op. Ik heb alleen een fluitje. Dit zijn van die oude fietsen waar je achterop stappen. Met je linkervoet en met een hupje op het zadel. En dan moet je trappen. Er zit geen rem op. Ja, hier zit wel een rem op. En dan moet je niet te hard aan trekken. Want dan maak je een salto mortale. En dat is ook niet de bedoeling natuurlijk. Ik wil het risico niet lopen dat ik over de kop ga. Want op mijn leeftijd denk ik dat dan enkele botten het niet houden.